speelde de afgelopen raadsperiode in bijna alle Limburgse gemeenten grote overschrijdingen in het sociaal domein, de wet maatschappelijke ondersteuning en de jeugdzorg. En het had in vrijwel alle gemeenten ook meteen forse gevolgen. We zullen 3,5 miljoen extra moeten bezuinigen. Er moet beknibbeld worden. Hier moet verantwoordelijkheid genomen worden. In ieder geval met opgeheven hoofd afscheid. We hebben, schatten we in, zo ongeveer 60 miljoen meer uitgegeven dan we die jaren van het Rijk kregen om in het sociaal domein alles te regelen. Ik ben Thomas Gelissen. Ik ben adviseur voor veel gemeenten bij vraagstukken op het sociaal domein. Nou, een op-eindregeling wil zeggen dat de gemeente niet tegen burgers die een ondersteuningsvraag kunnen hebben, kunnen zeggen dat ze die burgers niet meer helpen omdat het budget op is. Dus gemeenten zullen die burgers moeten helpen, ook al is het rijksbudget dat zij voor die taak krijgen eigenlijk al lang op. En dat impliceert voor gemeenten dat zij uit eigen middelen moeten bijplussen. Zij zullen het hoe dan ook moeten betalen. En ja, het geld kan maar één keer worden uitgegeven. Dat betekent dat gemeenten de afgelopen jaren eigenlijk gedwongen zijn om bijvoorbeeld te bezuinigen op groen onderhoud, op bibliotheek, op welzijnswerk en op allerlei andere belangrijke taken. Juist om die kosten in de jeugdzorg in de hand te houden, werd geïnvesteerd in een skatepark in Venlo-Zuid. Met dank aan de Olympische Candy Jacobs, die het park met haar vader bouwde. Die zijn eigenlijk vormgegeven en ook letterlijk gewoon gebouwd door ja, ik noem het altijd local heroes. We hebben Candy. En het zijn ook rolmodellen voor de jeugd en die inspireren. En dat werkt gewoon heel erg goed. Dus alles wat nog nooit gedaan is, als je het ziet dan denk je ineens, wow, dat kan ik misschien ook wel. Toen we in 2015 startten, we hadden toen ongeveer 3000 jongeren die er toen waren en dat zijn er nu minder. Een belangrijke strategie voor gemeenten is om wel te investeren in preventie, om programma's te doen die op termijn ook die zorgvraag kleiner maken, maar dat vraagt om een lange adem. Met mensen om je heen waar je goed bij voelt, dingen doen waar je energie van krijgt, van betekenis zijn. En dat is eigenlijk wat wij doen hier. En vaak werkt dat, vaak is dat precies juist wat de jongeren nodig hebben om weer de volgende stap te zetten. En soms heb je meer nodig, soms gaat onze pet ook te boven. En dan kunnen we ook altijd aankloppen bij andere partijen en bij de gemeente om daar ondersteuning in te krijgen. Een van de dingen die we bijvoorbeeld gedaan hebben is de specialistisch ondersteuner jeugd. Die voegen we toe aan een huisarts. Dus op verschillende huisartsposten zit iemand van met die deskundigheid in huis en vangt eigenlijk de problematiek voor een deel op. Dus de doorverwijzen naar de juiste zorgaanbieder of juist dat het misschien niet nodig is met het 1 of 2 gesprekken dat het probleem al opgelost of in kaart gebracht is, zorgt ervoor dat we A, die huisarts helpen, want die heeft ook het altijd heel erg druk, maar ook B, de jongeren op het juiste plek meteen in te zetten waar de zorg nodig is. Wat ik bij de gemeente hoor zeggen is dat zij bij veel aanbieders een aantal problemen constateren. En er zijn gemeenten waarin het echt niet ongebruikelijk was of is dat er bijvoorbeeld meer dan 100 jeugdzorgaanbieders actief zijn. Ja, en dat vraagt op de eerste plaats dan om een bepaalde bureaucratie. Je zal contractmanagers moeten hebben die al die contracten managen. We zijn bijvoorbeeld met minder zorgaanbieders gaan werken. Dus omdat we dan betere en duidelijkere afspraken kunnen maken en daar controle op kunnen houden. Kom hier. Dit is eigenlijk de ontmoetingsruimte. Dus waar we spelletjes doen, waar we ook echt gesprekken voeren, groepsgesprekken voeren. Kan hier gegamed worden, film gekeken. Dit is eigenlijk meer voor het ontmoeten, voor het samenkomen. Een tweede probleem dat gemeenten ervaren is, elke aanbieder probeert er ook zelf omzet te genereren. En hoe meer aanbieders, hoe meer omzet. En dat is voor gemeenten zijn dat dus kosten. En een derde beweging die gemeenten zien maken is dat zij met minder aanbieders
beter in staat zijn om het partnerschap met die aanbieders te ontwikkelen. Als er zorg nodig was, hebben we dat geleverd. Alleen we wisten aan de voorkant wat dat zou zijn. En dat leverde in elk geval geen problemen later op.